Ik ben Shaquille van Ziegem, pro-MMA fighter. Ik was vandaag de gast bij Freedom Vibes van Romy Knappel. En ik vond het een heel interessant en diep gesprek. We zijn op de eerste plaats, had ik niet eens, ik vroeg me af wanneer beginnen we. Maar we begonnen te praten en de podcast was al gestart. Dus dat was echt een leuke manier om het te beginnen. Want je had het uiteindelijk niet door. Ik sprak en ik dacht van, volgens mij zijn we al begonnen. Dat vond ik heel erg leuk. En het, het, het geeft ook gewoon dat gevoel dat je gewoon een gesprek hebt met iemand. En uiteindelijk waren we vanuit MMA naar het spirituele gegaan. En heb ik ook een paar dingen ontdekt. En ik zal daarover echt wel even een paar nachtjes van wakker met neer over nadenken. En het allerbelangrijkste vond ik persoonlijk dat we op tijd zijn gestart. Alles was stipt, pitje perfect, so I love it. Kijk uit naar de volgende afleveringen.